Welkom bij Deze Wieken, het programma waarin we waarom op de Oranje Wieken van Omroep Friesland televisie. Het nijs, de sport en de cultuur, het komt alle jaar weer voorbij en dit bejoert de onderwerpen. Geraamte onspeelde potvisk naar Haas. Snits werkkampioen SKS Scootjesiel. En Trio van der Meulen wint 160ste PC. Dadelijks meer over de sport, maar we beginnen met een greep het nijs van de Oranje Dagen. Op Skilge is een libbende potvisk van zowat 15 meter lang ontspeeld. Het beest leidt bij peel 26, net 4 van de Bosplaat. Bij werkers van het Dolfinarium in Huddewiek en rederij Noordgat binnen onwijzig om te zien hoe ze de ontspeelde potvisk redden kunnen. Aan de telefoon is bestenredder Hessel Wiegman van Skilge. Hij is bij de potvisk bij de reddingsactie. Wat is de laatste stand van zaken? Nou, er is een groot bassin geblazen door de Noordgat, door de tyfoon. En daar ligt hij nu in. Hij is gedraaid. Een kwartslag. En ja, er wordt nu geprobeerd om de zandbank daarvoor weg te blazen. Dat hij de ruimte heeft om straks met de vloed weg te kunnen. Ik mij dus concluderen dat de potvisk nog libbet. Ja, die leeft nog steeds goed. De vinnen gaan nog steeds goed heen en weer. En hij blaast ook nog steeds uit zijn blaasgat. Dus hij doet het nog steeds best. Hoe groot zijn de kansen voor de potvis om het te overleven? Ja, wij doen natuurlijk ons uiterste best. Maar ja, 50-50 moet je toch rekening mee houden. Hoe lang zal de reddingsactie nog dwarren, denk je? Nou, het is nu zakkend water. Hij ligt nu in een bassin. Dus hij drukt zijn eigen niet in elkaar. Ja. Dus hij blijft wel vrij goed zo. En dan straks als de vloed doorkomt, dan krijgen wij ook een beetje ruimte erbij. En dan gaan we proberen om hem naar open zee te krijgen. Ja. Komen er een soort mensen naar de Bosplaat om te zien hoe het gaat? Ja, er lopen wel 100 man, denk ik. 100 man? Ja, ik denk dat er 100 man rondlopen. Ja, het is toch wel iets bijzonders, hè. Na een hele middag bezieken is het nog heel tijd net slagen. De potvisk die het juist erom speelde op Skilge zou in Haas onlandbracht worden. Maar dat valt nog net aan. Het 15 meter lange beest zal in Haas onderzocht worden om de deedsoorzaak te achterhalen. Het takelwerk lust van de middag honderden mensen. Na haast 8 uur slepen door het zeewetter komt de potvisk oen in Haas. Daar zit een grote klofte mensen het beest op te wachten. Hij zwemt onder water. Ja, wel een beetje nieuwsgierig hoe zijn beest uitziet. Je ziet ons alleen op televisie, maar dan kan je het even echt zien. Ja. Vannacht hoorden we het nieuws dat de potvis aan zou komen. En nu, ja, op goed geluk naar de haven. In de haven kan dan het werk beginnen om de 24 ton zware walvisk op de wal te krijgen. Eerst werd bezocht om hem onder de stut op te takelen, maar dat misleert. Het dier blijkt toch te zwaar om in zijn geheel aan de staart hem naar boven te tillen. Omdat, wat net is gebeurd, is dat één kant van het touw is de staart ingegaan. Dus we zijn bang dat als we het nog een keer proberen, dat de staart breekt. Dus we moeten nu een andere oplossing vinden om het gewicht iets meer te verdelen. Daarom werd besloten de potvisk horizontaal uit het water te krijgen. Maar ik dat verrint mooisem. En dan begint het tier te dringen, want de onderzoekers van IMARES en de faculteit dierengeneeskunde uit Utrecht willen zo gauw als mogelijk beginnen met het iepen van het kadaver. Om de deedsoorzaak te achterhalen, maar vooral het gehooronderzoek is van groot belang. Gehooronderzoek is belangrijk omdat zeezoogdieren en ook zoals deze potvis afhankelijk zijn van hun gehoor om voedsel te vinden, maar ook om te navigeren. En potvissen horen niet in de Noordzee. Daarnaast al helemaal niet in de zomer. Alle potvissen gestrand in Nederland waren eigenlijk in de wintermaanden, omdat vooral de mannetjes dan noordelijker voorkomen. Dus op dit moment is het al erg uniek dat hij rondzwom en al helemaal rond deze tijd van het jaar. Ik de laatste poging van de middag misleerd. Dit keer valt de potvisk weer waarom. Maar voordat het beest in Haas kwam, hebben we 2 skippen van 18 touwwest om de potvisk verslepen te kennen.
Het was de eerste keer stond de misleide redding van bultrecht Johanna bij Texel dat er met dit nieuwe protocol werken waren. En nevens de belutsenen werken dat prima. Saal luidt de potvisk de juiste middag nog bij, op het strand bij Peel 26, hoe de Amelandere kant is maar. Rederij Noordgat had 2 keer eerder een potvisk redden, maar nu slag het dat net. We hebben geprobeerd in het zand om de potvis weg te spoelen, om zo een geul te creëren dat hij weer naar buiten wil. En hij lag met zijn hoofd op het strand. En nu ligt hij dus andersom, maar hij had geen zin meer om een klap te geven met zijn staart. Dus ik denk, ik weet het niet. Het zin eraf denk ik, heb geen idee. Ja. We hebben het gestaakt 3 kwartier geleden. In het begin had hij nog gewoon lucht en het staartklap en de ogen gingen open, maar dat is alweer een uurtje geleden, dus ja, helaas. De potvisk wordt met een line om zijn stut vastboen, zodat de letter voortsleept voor de kin. Zoals mooi net jeder als Rijkswettersteer tastemming jouwt. Die komt er even naar Tolve Naks. Dan binnen de Nomad en de Hurricane ombar om de line weer op te pakken. Ik heb alweer een meter diepgang, maar ik moet wel wat overhouden. Dat is net zomerkleer, zo in de branding. Dus moet je die eerst even verlengen met je eigen troos, dat je even een stukje naar me toe vaart. Dat je dan een soortje van mij even op dek trekt en dat je hem dan weer even inkort. De grote boot kan er dichterbij komen. Dan zou er zelfs vast ruitje. Laat hem even vieren, want ik weet niet hoe diep het hier is. Maar lang omlet, slag het. Hij is wel onderwater. Hij zal direct nog wel even de grond raken, denk ik, op die rug hier. Zoals de jongens het bedacht hadden, om even een touwtje over te brengen naar het grote schip en hier er volop te gaan. Ja, dat is allemaal goed gelukt. En over het tweede bankje is hij ook heel betrekkelijk eenvoudig overheen geschoten. Het is wel een redelijk gewicht natuurlijk wat hier dan weg moet. Ja, dat klopt. En ja, je kon net ook horen dat de schepen het erover hadden dat ze toch maar een meter water onder de boot hadden. Ja, de potvis was iets groter in omvang, dus die is daar toch even over de zandbank heen gespuurd. Een tal zaken uit het nieuws van deze week wie dat. Zoek voor meer nieuws eens op omroepfriesland.nl. Daar vind je ook alle informatie over de orenprogramma's van de Omroep. Die was Omroep Friesland Actueel, het nieuwsprogramma op de radio dat van man die ontsneund te jaren is. Dus die doen een aardig koeltje, maar zien twaan schijnt dat wat voor te vallen en dan draait in de rin van de midden de wind naar het zuidoosten en dan komt er wel wat meer. Maar in het begin, ja, dat lijkt het wat op een gelokzielerij. Lijkt goed, snit wordt kampioen, er zit geen verwin op. Er zit alleen nog spanning in het feit wat komt op het tweede plak. Grauw zit op het tweede, Jouwe erachter, Bolt erachter, het zit heel duin bij elkaar. En Grauw die zielt eigenlijk dit hier wat heel agressiever, wat agressiever als oor, weet ik het zo voorzichtig zeggen. En dus misgunnen eigenlijk al die orenskippers hem dat tweede plakje en dat kan nog best eens aardig worden vanmiddag. Je hoort ook geen voorspelling, want elke zijde de wind die valt achter de voet en hij gaat draaien naar het zuidoosten, dat weet ik het. Dus dan wordt het weer gelukzielerij en dan kijk wel van alles zeggen, maar dat kan alle kanten op. Ik hield de vrijdag. Oké. Nou, dan maak ik een dijk aan. Ja, daar ben ik al bang voor. Nou, ja. Dat was het wel aan? Nou, ik was het net aan. Ik had er geen verstand van, maar nou, het zou net zeer verrassend bij dat het snit weer op in komt. Dus ik zei gewoon snits op in. En ik geloof dat Balzet het ook wel aardig doet, dus Balzet op 2 en Grauw op 3. Dat denk ik, ja. Maar hier? Ja, ja. Ik sta er volledig achteraan. Ach, ja, weer. Wordt hij het nou wol? Wordt hij het nou net? Wordt hij het wol? Wordt hij het net? Hij wordt het!
Goeie en welkom bij het Scootjesjournaal dat het weer van de Lemmer komt. En dat we nou weten dat Snits de kampioen is van de SKS 2013. En dus hebben wij de winnende skipper Douwe Visser hier bij u te gast. En hij heeft zijn bemanningslid Alfred van der Pol, mijn naam. En de voorzitter van de Snitser commissie Cor Rijenga. Hij is de speciale gast van Klaas Jansma. En bij een kampioen Jet Muziek. Ilan van der Pal komt hier spelen en hij doet dat vast alleen nog maar voor Douwe Visser, de kampioen. En hoe dat nou het gebeurde, dat jaren we van Ilke Lok. Nou, het worden al even van die wedstrijd begonnen. Want eerst ging de witte vlaggen weer omhoog. Wie krijgen vliegen weekend, maar wacht je werd de wien waar je komt. Want de meesten van het stadscape die dachten, ja, er is te meer wien. Of nou ja, die wie wel wat wien, de koel wel wat dreunwer. Maar die komt in de verkeerde hoeken. Hij ziet hoe het in het zuidwesten. En het worden al even voordat die man in Lelystad bellen van hij komt aan uit het zuidesten, daar wij ongeveer. Ja. Maar dat wordt een hele tijd, een heel soort oorlis komen nog even. Voorzitter Bart Kupers die moet even zien hoe dat gaat. Maar dan kan de witte vlaggendel en dan kan er start worden. Maar ja, dan ben die skippers in willen om te vechten. Dan gaat net als eerst hoe de valse startlijn. En dan komen al die oren erachteraan. Nou, dit is de tweede start. En hiervoor had krijgt Bolzert de led draait van de Jouwer. En de Jouwer smiet de protestvlaggen erin. En die roppen en razen. De Alco Rijenga staat al voorop te razen naar Bolzert. En Bolzert zal uit de wedstrijd verdwijnen. Nou, dan is er Inge minder. En dan bloedt er tretje een uur om een hele mooie wedstrijd te zien. En zij wiezen voorop bij de Jouwer van we gaan die kant uit. En de protestvlaggen hingen het Sendai. En Bolzert had dus zijn een van de kandidaten voor het tweede plekje door het maar net. Nou, Snits liep het wel goed voor te komen. Dit je van Grauwlands. Nou, dat is wel aardig. Maar hij kan net voortdraaien. En je mag eigenlijk wel voortdraaien. Want daar aan die orenkant, dat leidt de wien. Dat leidt er van de start al. En dat iedere hult niet lezen blijven. Maar ze matten maar terug, want boven hun, daar leidt Huzem en ze kennen het draaien. Ja, daar gaat Grauder achterlangs en die zal ik wel achter Huzem langs matten. Maar ja, die kan voortkomen. En voortkomen matje. Nou, de Grauwsters die willen alles om dat tweede plekje te bereiken. Maar die weten wel dat ze eerst net meer worden zullen. Want dat wordt vies te moeilijk. Maar zij moeten de strijd aan gaan met Jouweren en Bolzert. Nou, Bolzert leidt eruit. Nou, dan komt Wals Eind. Die komt wel uit die wal en die gaat van Jenne Bordel. En dan short het hele spul op een oude oer stuurboord. En ze lezen zelfs oer bakboord. Ja, dat is de slag. En dan moet het meeste er al hier achterlangs. Dag, zei het tegen Klaas van der Meulens en iedereen. Behalve Pieter Brouwer van Jereveen. Want die is er oerheen raast. En die kan nog krek voor de Walseinders om de tonnen komen. En eindelijk, Jereveen leidt dus een keer eerste. Ze zijn super blij. De man al leidt Walseind nog deun op de loer. Maar dat zal in de rin van de wedstrijd geen probleem worden voor Jereveen. Er had trouwens helemaal geen probleem gaan in deze wedstrijd. Nou, dan komen de Walseinders op die tonnen. En ja, dan komt de rest. Grauw komt er redelijk dichtbij. Zit wat te verrotten met Drachten om daarheen te komen. Achter Jenne Waard zit er nog een voorlang. Bart zit ervoor. En voor het Snits zit wat achterin. Die zit jongen, dat zingen, de Alve, de Sambitie. Ja, ze komen wel om die tonnen, maar er zit een hulpveld voor. En Snits komt eigenlijk net goed uit de startblokken. En dan moet je eens even zien hoe het Grauw dat doet. Eerst even bij Jereveen. Gewoon voorop, mooi, loert inhelje. Op tijd bij de tonnerij. En dan wat er even Lutsenburg en Grienburg. Maar oh, wat gaan ze er zin om. Want ze gaan min hier gaan. En ze willen eigenlijk wel eens even een hele goede wedstrijd zielen. En dat zullen we dan mooi Joert kennen. Dus op wij naar het strand. Nou, dan eens even naar de restje. Hoe komt dat bij die man Grauw en Philips en Drachten? Die zitten wat met elkaar te griemen. De hele mannen en bedoel ik. En Alco Rijenga, die rende achter langs de protestvlaggen, terug. En die zocht de Snits achter hem aankomen. Die is nog vol verder voortzakken. Nou, en dan op een nij bij de heugste tonnen met de hele mannen het mij Drachten in de slag. En dan liep het correct te gaan. Maar ja, je moet nog wel om die tonnen. Hè? En dan is de boog wat wiet worden, want ze zijn wat benauwd van Drachten. En dan kan Drachten daar binnen terug. Kan Drachten daar binnen terug. Zou Drachten daar binnen terug kennen. Dek en Drachten binnen terug. Dat is geen enkel probleem. Nou, zo ziet er geweldig mooie strijd. Een hele mooie wedstrijd om naar te zien voor het publiek.
Nou, dan zijn we verder zien hoe het met Grauw gaat. Want daar ben ik wel benijd naar. Grauw die rukt op naar het 4e plak. En die zocht Langwaar. En dan komt Grauw eigenlijk in de positie dat ze Langwaar voorbij matten. En dan had ze eigenlijk het zicht op het feit dat Snits net meer in één keer kampioen worden kan. Nou, nog eens even zien of het met Langwaar slaagt. Nee, een keer bij de bal draaien. Maar Langwaar gaat nog krek. Ja, die weer draait. En ja, dan roepen ze van je moet ik draaien. Nou, zei Visser, dat doe ik dan maar eens even zien. En nog eens even zien, zei Jaap Zwager. Maar ja, dan leidt Grauw er al voor. Maar die er in één keer boven doken. En die doekt dus op naar richting het 4e plak. Lodewijk Meter die zielt boven Snits. Lodewijk Meter zielt boven Snits. Ja, het zou eens een keer kennen in Langwaar. Maar het is nooit zo. En Snits komt net vooruit. Snits is op het heden net kampioen. Wilst Heerenveen on de leiding leidt, gebeurt alles wat wij verwachten hier net. En dat is dat Snits kampioen worden zult. Want Grauw komt heult niet meer naar voren. Shit, je ging ze wat zijn al voorbij. En die leidt intussen op het 3e plak. Want Jenne Waard die op het 2e plakje kwam. Die ze voorbij gaan in het Vaderwiese rek. Maar wat zijn maar dus ik belies Jaan op Grauw. En dat betekent dat Grauw hult niet verder voorkomt. Ja, en dan shot Gerard Pieters. Maar ik al eens even achterom. Jeetje, komen die Grauwsters er nog achterom. Dan mat Snits wat waan. Snits zil wat waan matten. Want ze willen eigenlijk Joert wel kampioen worden. Maar het slag het nog steeds net. Want dan kom je op het Tonata. Hoe stuurbe, dan ben je eindelijk Huzum voorbij. Maar ze zijn bij de allerlaatste. Ja. Maar ze kunnen er maar net komen. En dan komen Jouwer onder terug. Daar komt Ljouwert onder terug. En Snits die blijft voorlopig op het 12e plakje liggen. Nou, dan ben ze bij Lemmer in de meest. Dat de zeilmaker zelf even om de kloten wat te verliezen. Want het spul druwt wat in elkaar bij die tonnen. En dan komt het alweer heel dicht bij elkaar. En ik denk dat je dan wel Douwe Visser van Snits hier matten. Dan kan je daar op een door wijze van profiteren. Hij shot. Hij komt dichterbij. En hij rukt op in één keer naar het 9e plakje. En dat betekent dat Douwe Visser dan weer kampioen is. Tenzij het Grauw wat doet. Ja, Heerenveen komt hij tussen over de finish, want die leidt een heel eind voor en die kennen ze een keer juichen. Dat is verschrikkelijk. Dat is mooi voor die man bedoel ik, maar dat is verschrikkelijk voor al die oren omdat het zijn seizoen weer goed. Maar Grauw is nou Jenne Waard weer voorbij. Want die komen eerst op de tonnen en die gaan dan naar beneden en dan naar de finish. Nou, dat liet Grauw net meer sloepen. En dus is Snits net meer kampioen. Tenzij Douwe Visser van Snits, ik werd wat betinkt verzeld. Nou, en ik zal het je maar eerlijk vertellen, want ja, Simone had het dus ik al verteld. Het gebeurt correct. De Snitsers die komen nu aan om de tonnen. En dan hebben ze Langwaar passeert. En dan shot Van der Pal vooruit. Zak hebben we wel achter de Jouwer. Dan komt het helemaal goed. Want dan binnen wij nog kampioen. Ik hiet al verklapt. Sorry Elke. Het Heerenveen wint Joet. Tweede Grauw, Jenne Waard treden. Drachten 4e, 5e de hele mannen. Zegde wat zijn de Jouwer wordt zonde. Snits 8e, 9e Ljouwert, de Lemmer wordt 10e. Langwaar wordt 11e, de Zuidwesthoeken 12e. Huzum 13e en Bolzert die verliert de wedstrijd na een fout bij de start. Dan het algemeen klassement. Hij is kampioen, er is niks meer aan te doen. Douwe Visser met de snekerpan op het 1e plak. Net meer in te heljen. Maar daarachter is mooi nog een hele mooie strijd te zien. Grauw zit op het 2e plak met 40,9. Dan op het 3e plak de Jouwer met 46 punten. Drachten op het 4e plak met 48 punten. En Jenne Waard op het 5e plak met 52 punten. Nou, ik heb Bolzert er nog even bijnemen op het 6e plak. Maar haast 54 punten, 53,9. Hielendal onderaan Huzum. Elke nier weer de zelfs vol oer in. Ze hier een mooi lot. En dat hele mooie lot, dat wij juster verzilveren. De winnaars van de 160ste PC zitten hier aan tafel. Johan van der Meulen, Reense Pieter Hiemstra en Hielke Bruinsma. Ja! En vanzelf, dan zit je maar de koning uit hè, Reense Pieter. Welkom hier in de studio. Dankjewel. Ja, de bal die leidt daar, hè. Waar lag die vannacht? Tussen je mien of op het nachtkastje? Nou, eerlijk gezegd, nee, hij is niet boven geweest. Niet boven geweest? Nee, hij de etenstafel verder in hij niet kwam. Nee, hij is gewoon in het bakje op de etenstafel. Gewoon op het bakje? Hij is in het bakje bleven? Ja, in het bakje. Ja, want 8 keer eerder heeft van de PC mooi die in. Kwam ze eigenlijk nooit verder als de tweede omloop. Het is eigenlijk een wonder dat ze te woen heeft.
Nou ja, een wonder, ik weet het niet. Je hebt 2 goede maten en zelf kun je ook wel aardig baaltjes slaan. Dus ik denk, ja, alle kansen. En in het verleden denk ik ook wel een aantal kansen had. Maar nooit via, daar ziet waar omloop. Nee, ja, dat is waar. Het boekje was tot op heden was dat leeg. Er stond weinig achter mijn naam. Ja, ik zei dan, ja, dat zei je achteraf natuurlijk. Het doet maar 1 keer goed. En dan had je dan met deze 2 maten het winnen, maar ja, dat is geweldig. Ja, is dat een soort van haat-leefde verhouding met de PC? Want vanzelfs, het is het hoogste podium, daar wil je graag altijd bij wezen. Maar het slag het hield het kreeg net. Ja, er zijn altijd, op de wedstrijdlijst staan altijd een aantal partijen die je leren, die werden altijd wil. Ja, de PC was tot op heden een plek waar het ja, niet slagen wou. Ja, de bond bijvoorbeeld ook vragen, ja, dat wil dan wel weer wel. Ja, of het lot het niet echt met zitten, de dagen misschien niet. Ja, vandaag of gisteren in dit geval viel alles op zijn plek. Ja, dat wie bij Dijk zei, hè, Hielke. Ik bedoel, haast 30 keer boven, hè? Ja, dat is ongelooflijk. Ja, de ongekende aantal. Ja, als ik er weer om denk, is het gewoon hartstikke knap van uw strijd. En vind ik gewoon dat we de hele dag die focus erop gewoon hebben. En van mezelf, half 30 boven, ja, dat is ongelooflijk. Ja, natuurlijk lijst het altijd hè, de klam op de maat, want dat alleen nog kist het net. Maar 30 keer boven, heeft wel eens vaker zo goed geweest? Ik ken me eigenlijk net, nou, de hele dag, dus dat vind ik wel knap. Tenminste, als ik dan naar Michel zie, maar ja, heus wel als partijen dan wel echt alles. Nou ja, en nou hier Guster eigenlijk dat de hele dag alles wel voeren, dus dat is echt, ja, ik krijg net zo goed was, nee. Nee, ik denk dat een heel soort mensen daar hoe denken, hetzelfde eigenlijk. Ik denk dat een heel soort mensen misschien daar ook wel tipt hier als koning. Ja, dat heb ik wel vaak voorbij komen natuurlijk, maar ja, nee, ik heb nogmaals, ik stil er nooit en ik gun het hem van harte, dus tuurlijk. Nee, maar goed, ja. Maar als Johannes Wester die vertelt dat die puntendeling, hè, wat wie het treien, voor die, Sais, voor Johan. Ik vond het wel inderdaad in zijn praatje begon eigenlijk wel een beetje, ja, de West foutloos keert en dit en dat. Ja, ik denk, wij was nog hinnen weer om het verhaal. Dat was van ik hem win. Ah, ja, dat dacht ik niet, maar ik denk, ja, ik heb heel stiekem dacht het wel. Heel stiekem een beetje, oké, maar nee, maar ik gun het hem, dus prima. Ja. Johan, maar welke gedachten heeft u eigenlijk de hele dag eigenlijk omstapt? Met welke gedachten? Winnen. Ja, ik had de hele dag zo, het werd uw dag. We hingen het lat al mooi. En op een gegeven moment hebben we vanaf een moment ingezogen van het wordt uw dag. Nou ja, maar die gedachte heb ik de hele dag leeft. En die, nou ja, dat hebben omzet in focus. En, ja, want het boekje van Reens Pieter weer nog een beetje leeg, achter zijn namen. Wel een keer in de finale en een keer in de tweede prijs. Doe heeft natuurlijk al vaker, er is een keer PC-kenning geweest. Doe wist wat het is om de PC te winnen. Hij is hem 2 keer gewonnen. Ja, tot op dat moment heb ik hem 2 keer gewonnen. Dus ja, dan stap je wel bepaald. Die finale stap je wel heel oor zien als die man, denk ik. Hè. Maar we gingen die hele dag dezelfde gedachten. Dus ja, zat er een zeker zo, ja, dat ben van die plakken, dat wil altijd. Maar dan ben ik plakken bij, ja, daar slaagt het net. En dat had er eentje bijvoorbeeld bij Bitgem. Nou ja, die kan volgens mij nooit verliezen in Bitgem, dat wil het altijd. Dus ja, dan ben ik blij dat we dit hier bij hem ben in Bitgem trouwens. Maar nee, we hebben de hele dag met die focus leeft en gewoon maar de gedachte van wij kunnen winnen. En nou ja, hadden we het weer match, dat hebben we die. Ja, en die heese stem is van Justy Jong. Daar ben ik al bang voor, ja. Maar laten we even zien, nou ja, de mooiste momenten van Jim op de dag van Juster. Johan van der Meulen van Bittermolen. Deze Pieter Hiemstra van Sint-Jaren. En Hielke Brunsma van Middelkeer. Feel my way through the darkness. They tell me I'm... Wanneer het, zoals gelijk, het zo'n toerwerden van Peter Verzunnen om dit niet een keer te doen. Bal is best op, die heeft achterin, maar hij wordt pakt door Hielke Brunsma. Dit betoert nooit de tweede list. En neem maar van mij omdat we haar op het eind van de dag nog wat zien komen. Dus dat is een droomscenario om zo te beginnen natuurlijk. Op die start van Skinner 4 Wisten en 6-2. Bal achterin bij Jibbe Harsma. Die bal gaat kweer. Ja, die bal gaat kweer. En er is een einde aan deze partij. Die je misschien iets meer spanning verwacht, is het echt een appeltje en een eitje van het toer van Johan van der Meulen, Reense, Pieter Hiemstra en Hielke Brunsma. Scherp in je, hè? Maar ik ben mes scherp. Nou dacht de zitbal, Jidde. Ik denk, nee, die gaat boeten. En plop, dan toch nog binnen.
Maar de opslag. Achterin bij Hilke Bruisma, rocht in de boppen. Ja, en daar is dan toch dat gejuich en het enthousiasme en de blitzkip. En ze zijn tevreden, want ze gaan naar de finale. Het publiek verwachtte dat ik een beetje van ze. Ze waren ik de favoriet in het eerste blokje. Maar Johan van der Meulen, dus Hilke Bruisma en Reense Pieter Hiemstra gaan uiteindelijk naar de finale. Wat gebeurt hier? Strieker. Een strieker. Kun je dat nog eens inhouden? Hij had de broek er maar bij jou verzeuzen. Nou. Ja, hij had het leer. Ja. Ja. Het genietje en het lijntje van Cornelis Terpstra hier. Maar de toch wel vrij serieuze gezichten van Hilke Bruisma en Reense Pieter Hiemstra hier. Strak. Ja. Door van hem hulp. Weer op Cornelis Terpstra. Nee, dit is er net. Hilke Bruisma. Daar staat hij bekend om. Zelfs is er een gunfactor van bij Gleeks Cornelis Terpstra. Lang geblesseerd West. Wat te denken van het verhaal van Johan van der Meulen. Flesje Mem komt de keertje in België. Toch de Else reis naar je hoe zijn ziekenheid. Die letter ek verstoren. En hier maar één doel. Waarom komen in het Fries gekeertsen en de PC winnen. En dan is hij nou heel dichtbij. Van der Meulen. Van de overwinning. Hij rekt hem helemaal verkeerd. Oh, Johan van der Meulen, wat gaat er dat door die kopje? Ja, dat is er nog. Leeft nog, Jacob. Het tonkje naar botten. De concentratie bij Johan van der Meulen. Maak het hier daar. De bal. Weg voor. Ja, weg voor. Oh, Johan van der Meulen. En is daar de concentratie bij Johan van der Meulen die toch wat gouden oren neemt. Nou, Wolder simpel en de bal gaat erop in de bal. Ja, het is al. De winning van Johan van der Meulen. Oh, wat zal daar de emotie groot bij wezen. Dit weer deze week. Na je week ben we er weer. Nog een hele gezellige jongen.